De brandweer van Moffat is woensdag goed gerukt naar de Diekstraat in die plaats nadat een bewoonster gas had geroken. In Nexus schakelde de brandweer in nadat de bewoonster zich bij Nexus had gemeld. De brandweer heeft metingen verricht, maar kon geen gevaar constateren. De Nexus zelf gaat ook nog op zoek waar de gaslog mogelijk vanaf is gekomen. Eerder dit jaar moest de brandweer van Moffat nog in actie komen vanwege een koolmonoxidevergiftiging, maar die kent ze niet ruiken. Ook in de plaats Neer moesten woensdagochtend 3 mensen naar het ziekenhuis nadat ze waarschijnlijk door een CO-vergiftiging onwel waren geworden. Het is verstandig om een koolmonoxidemeter in huis te hebben, juist omdat ze dit niet kunnen ruiken. Een kapotte gasleiding, die ruikt ze wel degelijk. Zo bleek vorige week nog in Merum. Daar werden bij graafwerkzaamheden de gasleiding geraakt. Ook toen moest de brandweer in actie komen en is de Meulenweg tijdelijk afgesloten geweest. Volgens de werknemers die daar aan de slag waren, ligt er veel puin in de grond. Als er alleen zand in de grond had gelegen, dan was de gasleiding nooit beschadigd geraakt.